Minister-president, die was net helder. Daar is duidelijk goed nagedacht over die tekst. Daar heeft u zelf denk ik ook over nagedacht, niet alleen een speechschrijver. Ik ga in dat eerste debat wat zeggen over hoofddoeken, omdat er heel veel Nederlanders zijn die een hoofddoek dragen en dat moet gewoon kunnen. Maar uw leiderschap en uw taak als voorzitter van die ministerraad om de integriteit te bewaken en te normeren als mensen dingen doen die niet kunnen, gaat verder dan alleen maar speeches geven en aan debatten deelnemen. Dat gaat ook om de vraag, spreekt u mensen er individueel op aan? Dus net als de heer Dijk heb ik de hele concrete vraag. Heeft u ingegrepen tussen de hoorzitting van mevrouw Klever en mevrouw Faber? Heeft u ingegrepen na foute retweets? Heeft u ingegrepen na foute uitspraken bij de interviews bij de NOS nadat u al op het bordes heeft gestaan? Heeft u als leider van het kabinet individuele ministers aangesproken met de tekst: dit pik ik niet, zo doen we dat niet en dit is de norm waar ik u aan ga houden? Meneer de voorzitter, ja, ik sta waar ik voor sta. Dat heb ik nu een aantal keren gemeld en ook waar het kabinet voor staat. Ik heb de normerende uitspraken gedaan omdat ik het zelf ook heel erg belangrijk vind dat ik die normerende uitspraken doe als minister-president van dit kabinet. Juist om elke keer te benadrukken dat dit kabinet er voor iedereen is, ongeacht whatever. Daar is dit kabinet voor. En daar op die manier, door dat expliciet uit te spreken en niet in een willekeurig debat, niet op een willekeurige speech, maar in mijn eerste debat met uw Kamer, normerender kan ik toch bijna niet zijn in mijn eerste debat met de Kamer. Voorzitter, ik ben zelf nu zo'n 2,5 jaar minister geweest en ik ben blij dat ik in een ministerraad zat waar de minister-president meteen bij je aan de telefoon hing als je zelf als minister of een van de collega's iets had gedaan wat niet binnen onze normen en waarden paste. Dat de minister-president er dan bovenop zat om iemand te normeren en die minister te laten voelen: zo gaan we niet met elkaar om. Dit is niet de hoge standaard waar ik elkaar aan hou. En ik hoop dat u ook op die manier leiding gaat geven aan dit team. Maar dan laten we hem toch maar even iets concreter maken. Want een van de collega's vroeg u net wat u vond van de retweet van een PVV-minister, waarbij een Kamerlid werd gedegradeerd tot de simpele tekst PvdA hoofddoekje. En de heer Omtzigt heeft daar gisteren afstand van genomen. U wilde dat net nog niet doen. Dus ik wil u eigenlijk een herkansing geven. De persoon waar het over gaat zit daar op de eerste rij. Haar naam is Esme Lala. Jarenlang zeer gewaardeerd wethouder in Brabant en nu gewaardeerd collega in deze Tweede Kamer. En ik zou u willen vragen om haar in de ogen te kijken en tegen haar te zeggen: een retweet met de tekst PvdA hoofddoekje pik ik niet als minister-president. Meneer de voorzitter, ik kijk haar graag in de ogen. Omdat ik haar waardeer als Kamerlid. Ik weet dat ze wat ze heeft gedaan in Brabant echt fantastisch. En dat u een hoofddoek om heeft, maakt voor mij helemaal niets uit. U bent voor mij gewoon een mens.